Ja, het was niet echt een dag om te voetballen, moet ik eerlijk zeggen. Toen ik vanmorgen hoorde dat het doorging, had ik al zoiets van ja, met deze omstandigheden voetballen is ook niet altijd even leuk. Fleek ook, hè? Want het was niet makkelijk. Nee. Moeilijk om kansen te creëren voor jullie. Ja, het was inderdaad heel lastig om kansen te creëren. We gaan natuurlijk inzakken tegen ons, dat doen ze altijd. En dat kunnen ze ook goed. Er is lastig doorheen te voetballen. En als je dan vooral die eerste helft die wind nog tegen hebt. Ja, je kan ook niet balletjes achter de verdediging leggen of zo, dat gaat gewoon niet, want die ballen komen net zo hard weer terug. Ja, die wind was moeilijker dan de kou, dacht ik. Hè? Ja, die kou, als je eenmaal wat warmer wordt, dan gaat het wel. Maar die wind, ja, eigenlijk met veel regen als het veld slecht wordt het afgelast. Maar ik vind met zo'n wind, ja, je kan niet echt voetballen. En ja, ik ben heel blij dat we gewonnen hebben zo'n wedstrijd vandaag, want je zou door zo'n wedstrijd het kampioenschap dadelijk niet opgeven. Ik weet niet wat Katwijk heeft gedaan. Nou, het staat daar 1-1 bij Rijnsburgse Boys, maar de wedstrijd is een kwartier gestaakt geweest door ongeregeldheden op de tribune, dus die wedstrijd loopt nog. Maar zoals het nu staat, zouden jullie op 1 verliespunt komen, ja, dan heb je het echt helemaal in eigen hand. Ja zeker. Ja, dat hadden we sowieso natuurlijk al op 3 punten, op doelsaldo, maar nu heb je het zonder doelsaldo ook in eigen hand, dus dat is wel lekker. Moet natuurlijk wel gelijk blijven. Maar wat ik net al zei, dat je zo'n wedstrijd wint, dan moet je gewoon echt gelukkig mee zijn, want op zo'n dag kan je zo makkelijk punten verspelen. Eén dingetje nog, het leek bijna een veldslag te worden. Ja, ik had niet zelf het gevoel dat het echt hele hoge frustraties waren, maar... Ja, jij bent altijd rustig. Ja, ik ben ook niet ik heb niet het postuur om ook eventjes iemand neer te knallen, maar ik had niet het gevoel dat het uit de hand ging lopen ofzo. Viel mee, dankjewel. Ja, graag gedaan.